Animal Rights is deze nacht aanwezig bij het enige kalkoenenslachthuis in België, Volistar in Lendelede. Hier worden zo'n 16 tot 18.000 kalkoenen elke week geslacht. We zijn hier vanavond om aandacht te vragen voor het onbeschrijfelijke, onnoemelijke leed dat deze dieren ondergaan tijdens hun veel te kort bestaan. Verschillende pootproblemen, pootgezwellen, kromme tenen, kromme voeten. Ze kunnen zich amper of helemaal niet voortbewegen. Gezwellen op hun kop, gezwellen op hun borst. Schrijnende situaties. In deze industrie zijn geen verbeteringen mogelijk die een adequaat leefbestaan zullen maken voor deze dieren. Er is maar één oplossing en dat is het sluiten. Stop deze horror nu.